Hey, hier Thomas van het Witblad. En ik vraag mij af, hoe zit het eigenlijk met de Amerikaanse presidentsverkiezingen? Voor een president komt normaal gezien zijn eigen land altijd op de eerste plaats. Mediafiguur en Twitterverslaafde Donald Trump ging er echter zo ver in door handelsoorlogen en allerhande extreme protectionistische maatregelen te nemen. Toch zag ik hierin voor ons, voor Europa, een zekere opportuniteit. Misschien komen we ons eindelijk ontdoen van de marionet van Amerika te zijn en wat meer op onze eigen strepen te gaan staan. Waar ik echter geen rekening mee gehouden heb, is hoe ongelooflijke lamzakken we eigenlijk zijn. Begrijp mij niet verkeerd. In de rechtstreekse diplomatie hebben we ons eigen vel nog relatief goed kunnen redden. Maar kijk eens naar de Iran-deal. Als de VS eruit wil stappen, dat is iets voor hunzelf, dat is goed voor hen. Maar wat hebben ze gedaan? Ze hebben ook elk bedrijf dat zaken doet met Iran sancties opgelegd. Elk bedrijf doet er niet toe waar ter wereld. Ja, dat is een situatie die voor ons onacceptabel zou moeten zijn. En wat doen wij? We stonden erbij en we keken ernaar. Misschien dan nog eens 4 jaar van hetzelfde ons eindelijk op onze eigen strepen gaan doen staan en ons eindelijk gaan doen realiseren dat wij een van de sterkste blokken economisch en in bevolking ter wereld zijn. Of misschien zijn er ook gewoon andere alternatieven. Dankzij een vlaag van nooit geziene organisatie binnen de Democratische Partij weten we ondertussen dat de democratische tegenstrever van Donald Trump Joe Biden gaat zijn. Als je afvraagt wie Joe Biden is, hij was de vicepresident onder Barack Obama en hij is ook dit. We choose truth over facts. He's saying that it was President, my boss, it was his fault. I was a Democratic caucus. You ever been to a caucus? No, you haven't. You're a lying dog-faced pony soldier. Poor kids are just as bright and just as talented as white kids. Time friend, and she's a friend. She's been my friend in and out of public life. We hold these truths to be self-evident. All men and women created by you know the thing. Tomorrow's Superstar Tuesday. All right, Chuck. Thank you very much. All right. It's Chris, but anyway. Chris. My name's Joe Biden. I'm a Democratic candidate for the United States Senate. Look me over. If you like what you see, help out. If not, vote for the other guy. I love this place. Look, what's not to like about Vermont? One of the things I'm proudest of is getting passed, getting moved, getting control of the Paris Climate Accord. I'm the guy that came back after meeting with Deng Xiaoping and making the case that I believe China would join if we put pressure on them. You had people like you had people like the former chairman and leader of the party in Germany. Go to Joe 30330. Watch what happened when those kids from Parkland came up to see me when I was vice president. They went and some of you covered it. It's not that they don't want to help. They don't know quite what to do. Play the radio. Make sure the television, make sure you have the record player on at night. The phone. Make sure the kids hear words. And to get hot, I got hairy legs that turn blonde in the sun. And the kids used to come up and reach in the pool and rub my leg down so it was straight and then watch the hair come back up again. They look at it. So I learned about roaches. I learned about kids jumping on my lap. And I've loved kids jumping on my lap. Dus de tegenkandidaat van Trump is iemand die sinds de COVID-crisis in zijn kelder verdwenen is en zo af en toe een heel rare podcast maakt. Duidelijk tekenen van dementie vertoont, geen zinnen kan afmaken en geperverteerde verhalen over kinderen vertelt. En dan is er ook nog dit. He just said, "Hey, come here, Tara," and then I handed him the thing, and he greeted me. He remembered my name, and then we were alone, and it was the strangest thing. There was no exchange really. He just had me up against the wall, and I was wearing a skirt and a business skirt, but I wasn't wearing stockings. It was kind of a hot day that day, and I was wearing heels. And I remember my legs had been hurting from the marble, of the Capitol, walking. And so I remember that kind of stuff. I remember I was wearing a blouse, and he just had me up against the wall
and the wall was cold. And I remember it happened all at once. The gym bag, I don't know where it went. I handed it to him, it was gone. And then his hands were on me and underneath my clothes. And, and then he went down my skirt, but then up inside it. And he, penetrated me with his fingers, whatever. And, he was kissing me at the same time, and he was saying something to me. He said several things, and I can't remember everything he said. I remember a couple of things. I remember him saying first, before, like as he was doing it, do you want to go somewhere else? And then him saying to me, when I pulled away, he got finished doing what he was doing, and I kind of was pulled back, and he said, come on, man, I heard you liked me. Excuse-me, je. Dus, met andere woorden, Joe Biden heeft letterlijk een van zijn stafwerkers gevingerverkracht. Of vingerverkracht. Maar dat is dus niet alles. Tegenwoordig heb je in de VS die MeToo-beweging. En uiteraard is er naar die MeToo-beweging gegaan. En laat het ons zo zeggen, ze hebben naar de deur gewezen. Onder het excuus dat, als je een presidentskandidaat gaat aanklagen, dan zouden wij wel een keer onze VZW-status kunnen verliezen. En dat kunnen wij ons niet riskeren. Sorry. Dus de vereniging die exact hiervoor dient, vrouwen beschermen tegen machtigere mannen die misbruik van hen proberen te maken, zeggen hier van, ja sorry, we kunnen dat niet doen. Lijkt raar, nee? Uiteraard hebben er daar mensen zich wat dieper in verdiept. En wat blijkt? De belangrijkste sponsor van die vereniging zijn compleet gerelationeerd met de campagne van, je moogt het raden, Joe Biden. Oké, maar dan zou je kunnen denken, ja, maar de pers gaat er toch wel iets mee doen. Dat kunnen ze toch niet laten liggen, zo'n verhaal. En effectief, er zijn wat alternatieve kanalen en kleine gazetten opgesprongen. Maar weet je hoe lang dat heeft geduurd tegen dat de eerste grote gazet er is opgesprongen? Meer dan 3 weken. Letterlijk. Dat is dus al meer dan 3 weken gekend tegen dat eerste grote gazet daar is opgesprongen. En die hebben dat op zo'n manier verwoord dat slachtoffer ongeloofwaardig klinkt. En weet je waarom dat zo lang heeft geduurd? Een paar dagen voordat ze daar eindelijk zijn opgesprongen, is Bernie Sanders uit de race gestapt. Ja? Dus het risico dat Sanders nog de nominatie zou kunnen winnen, dat was er toen niet meer. Als u dan niet toont hoezeer dat de pers in de zak van de politiek zit hier, dan weet ik het ook niet meer. Dus, met andere woorden, de Amerikaners die hebben dus in principe maar 2 keuzes. Namelijk de keuze tussen een dementerende aanrander en een dementerende aanrander. Fantastisch toch, nee? Allee. Wie kan die mannen nu in godsnaam nog serieus nemen? Ik versta dat niet. Hoe kunnen wij zijn toch redelijk fier dat wij een sterk blok zijn, dat gigantisch verdeeld is trouwens, maar doet er even niet toe, daarvan een marionet zijn. Dat kun je toch niet voorstellen? Maar goed, de COVID-crisis heeft eigenlijk de regels van het spel compleet veranderd, dus we kunnen voor geen meter voorspellen wie dat er eigenlijk zou kunnen winnen. Ofwel wordt het Donald Trump opnieuw, 4 jaar, en wordt de EU misschien eindelijk gedwongen van minder grote lamzakken te zijn, ofwel wordt het Joe Biden, en dat is eigenlijk nog een grotere lamzak dan de EU, dus misschien kunnen we die gewoon manipuleren om te krijgen wat dan we willen. Wie weet. Hoe dan ook, de slachtoffer van het verhaal, dat is het Amerikaanse volk. Hè. Dat was het voor vandaag. Laat zeker weten in de commentaar wat dat ervan vond, of wat dat uw opinie is. En tot de volgende keer.